Rij op de rondweg in Mansum, naar de Welse brug. Met de rondweg in Mansum, gaat dat nou heel vlug. Van Venray naar wel, dat stelt niks meer voor. En in de dorp, daar werd het hier wat rustiger. Door weer al jaren gesproken over een nieuwe weg. Maar welke kant is het toch het best? En nou is die dan klaar? Ja, nog al die jaren. Krijg je op de rondweg in Mansum, naar de Welse brug. Rij op de rondweg. Met de rondweg in Mansum, gaat dat nou heel vlug. Rij op de rondweg. Van Venray naar wel, dat stelt niks meer voor. En in de dorp, daar werd het hier wat rustiger. Het hoge water uit de Maas vergoedt de baas. Het stroomt nou de oude Maas Hermien in een compleet nee natuurgebied. Ja, je weet niet wat je ziet. Krijg op de rondweg in Mansum, naar de Welse brug. Rij op de rondweg. Met de rondweg in Mansum, gaat dat nou heel vlug. Rij op de rondweg. Van Venray naar wel, dat stelt niks meer voor. En in de dorp, daar werd het heel wat rustiger. Daar stond de schella door het tankstation. En als ik naar de friet omgooi, kijk ik over het broek richting Mildred. Wat ligt die Meulenberg er toch mooi, mooi, mooi. Woe! Krijg op de rondweg in Mansum, krijg op de rondweg. Rondweg in Mansum, krijg op de rondweg in Mansum. Krijg op de rondweg in Mansum naar de Welse brug. De rondweg in Mansum gaat dan nou heel vlug. Van Venray naar wel, dat staat niks meer vlug. In de dorp, daar werd het hier wat rustiger. Huub Jansen live op de radio en op Facebook van de mensen die kijken. Hoi. Hoi. Huub, hoe dik rijd jij over de rondweg? Nou, dat valt ik zal met, want ik gooi net een afslag te veel mogelijk eraf, anders Ja. kom ik niet thuis. Of moet ik omrijden, daar heb ik ook geen zin in. Een liedje over de veranderingen in dat kleine dorpje aan de Maas. Ja. Hoe kwam die inspiratie? Ja, dat snap ik een beetje wel, Ja. want als je er woont, ja, dan zie je er de afgelopen jaren mee doodgegooid natuurlijk. Nou ja, goed, op het moment dat je te huren kreeg dat er een hoop veranderingen zien in hoe dorp wordt gewoond. En vooral in een achtertuin, want dat is in mijn geval is het zo, dat er een hoop dingen veranderen. En dat er een rondweg komt, wat echt wel een impact heeft op de hele, ja, het beeld en het plekje van de omgeving, maar ook, ja, het werd gewoon anders. En dan ga je inbeelden, dan zie je dingen gebeuren, dan zie je langzaam de contouren verschijnen. En ja, dan ontstaat zo'n liedje. En dat geeft inspiratie. Dat geeft zeker inspiratie. Want ja, het is niet alleen dat je dingen die gebeuren, maar er werd ook over geschreven, er werd over gedebatteerd. Iedereen heeft er mening over. En je ziet dingen voordelen, je ziet nadelen. Dus, nou ja. Een van die nadelen is dat je niet meer zo makkelijk naar Geesteren kent, hè? Een van die nadelen is inderdaad dat je maar op één manier op twee manieren naar Geister kunt.
Maar vroeger kost je gewoon op al goed geliefd het vuil door en je kwam die geisteren. En dat is nou niet meer helaas. Nee, dat is niet meer. Maar er zijn heel veel mooie dingen weer teruggekomen. Dat is het mooiste stukje. Het mooiste stukje in Wansum. Het mooiste stukje Wansum. Nou, er zijn hier Wat moeten mensen gezien hebben? Die kijken nou en die denken van... Nou, ik denk dat het als je, want dadelijk is het open. Je kunt er overal mooi fietsen en je kunt overal mooi wandelen. Maar als je nog gaat fietsen, dan denk ik dat je het best eens even naar de haven kunt fietsen. En dan richting de Maas, de Kuij, dat kent misschien nog iedereen van het oude restaurant. En dan kun je nou eens de weg verhard richting Blitterswijk. En dan komt dat gebied hier de Maas, weet ook veel mensen niet. En ja, dat is een hartstikke mooi stukje. En dan zie je ook meteen de Maas die dan ontsloten is. En ja, dat is echt een plekje. Veel veranderd in de jaren dat je al muziek maakt. Begonnen als Deep Shit, dat werd Ondiep. Reden kennen we. En nu, moet ik oneerbiedig zeggen, Troubadour? Nou ja, goed. Plek er maar een sticker op, zou Ja, ik ik vind zeggen. een beetje oudbollig. Ik vind dat oudbollig. Nou ja, het heeft misschien wel iets. Ik bedoel, ik heb een hoed op, ik heb een gitaar. En ik maak liedjes met mijn gitaar. Ja. En dat is eigenlijk de oorsprong van een troubadour eigenlijk. Hè? Ja. En de laatste tijd vooral over de mooie dingen, veranderingen binnen het dorp aan de Maas. Ja, ja. Ik zei dat net al tegen haar, ik vind dat als Moeder Maas luistert, dat ze er maar een cd van persen. Ja, goed plan. Huub Jansen, Ja. Moeder Maas. Hè? Maar u zet af en toe wel zinnige dingen. Ja. Ja, ik zeg wel zeggen. Wat gaan we nu naar luisteren? Mijn eerste liedje, Plekje van Geluk. En dat vindt waar? Waar is dat plekje van Dat was geluk? ook net te beschreven. Bij de Kuij, rechtdoor de Nijenhaardenweg, links aan de Maas. En dan op de iPhone het liedje van Huub Jansen. Zo is dat. Huub, succes. De zon hoog aan de hemel, de lucht helder blauw. En wij zien hier, de wind voelt warm, geen regen voorspeld. Wat willen we nog meer? We zitten hier al het geer, met een goldgele paard. Met de vuur in het water, en met de vuur in het water. Het is puur geluk om hier te zien aan de rand van de Maas. Even lekker niks doen, kijken naar de golf van buurt die ervaren. Ik kom hier bij stuk, want dit is mijn plekje van geluk. Kun je geen geheim bewaren, dan vertel ik waar het is. Dan kom je er maar in. Je fietst even taxi in busje, pak de Nijenhaardenweg en ik zwaai als jij er bent. Er is niks te doen, maar van alles te beleven. En je denkt weer aan die dingen die je lang wat vergeten. Het is puur geluk om hier te zien aan de rand van de Maas. Even lekker niks doen, kijken naar de golf van buurt die ervaren. Ik kom hier bij stuk, want dit is mijn plekje van geluk. Lekker een plek voor mij al hier. Als ik hier ben, vergeet ik alles met hier. Laatst was ik hier en toen schreef ik dit liedje. Blijf naar huis, kan er weer tegen voor een tientje. Het is puur geluk hier te zien aan de rand van de Maas. Even lekker niks. Kijken naar de buurt, de golven hier waren. Kom ik bij stuk. Het is puur geluk om hier te zien aan de rand van de Maas. Even lekker niks doen, kijken naar de golf van buurt die ervaren. Ik kom hier bij stuk, want dit is mijn plekje. Dit is mijn plekje. Dit is mijn
target. You got that rush and then you walk out the door. You kept me small, ate what you wanted. I never noticed. You held my hand into the darkness. I didn't care, it made me just want you more. My God, your love, it seems so harmless. I never noticed. And I hate that you cut, and I hate that I don't wanna let go. And I hate that you think that I'm weak, and I don't wanna let you know. I'm gonna build castles from the rubble of your love, from the rubble of your love. I'm gonna be more than you ever thought I was, you ever thought I was. Each time you left, there was a hunger. I felt so dead, I couldn't take anymore. Losing your love, it left me stronger. I never noticed. And I hate that you cut, and I hate that I don't wanna let go. And I hate that you think that I'm weak, and I don't wanna let you know. I'm gonna build castles from the rubble of your love, from the rubble of your love. I'm gonna be more than you ever thought I was, you ever thought I was. I'm gonna build castles from the rubble of your love, from the rubble of your love. I'm gonna be more than you ever thought I was, you ever thought I was. Oh, castles from the rubble of your love, from the rubble of your love. I'm gonna be more than you ever thought I was, you ever thought I was. I'm gonna build castles from the rubble of your love. I'm gonna be more than you ever thought I was. En dat was live op de radio. Auke Klassens op piano, mag ik wel even zeggen. Het is Yes. keyboard Een elektrische piano. en een elektrische Ja, piano. ja. En op de viool. Nee, dat mag ik niet zeggen. Nee, dit is een cello. We hadden het er net over. Daarom even een grapje maken. Dat iemand had ooit tegen haar gezegd. Dat is een viool. Maar het is een cello. En dat brengt zoveel mooi geluid met zich mee als je dat hoort. Het is wel een geweldig kasteel waar we net al liepen. Jawel, hè. Vooral met die cello erbij en Roos. En ja, ik ben er blij mee zo samen. Ja, hè, gaat lekker. Hoe is het met Auke Klassens? Ja, gaat goed. Ja, we missen de live optredens natuurlijk. Dus we zijn blij dat we hier uitgenodigd zijn en dat we toch iets kunnen laten horen. Hoe is dat voor jullie als artiesten? De coronatijd, gadverdamme. De coronatijd, ja. In het begin denk je, oh lekker, we gaan lekker muziek maken. We gaan zelf wel knutselen en dan hebben we straks heel veel nieuwe muziek. Maar je mist toch wel de drive om live te spelen en met z'n allen bij elkaar te komen is ook elke keer weer een kunst. Want dan heeft er iemand griep of is er iemand positief getest. Dan mag je wel weer samenkomen, dan mag je weer niet samenkomen. Dus ja, de continuïteit is gewoon weg eigenlijk. Nu zijn we er bijna, hè, als je de minister-president hoort. We zijn bijna aan het einde van de tunnel. Hoe bereid je je daar als artiest op voor dat je straks weer mag? Ja, we gaan vooral na de zomer gewoon lekker samen muziek maken. En dan willen we nieuwe opnames gaan maken. En dan hopen we het voorjaar 2022 een mini-tourtje te doen door het land. Ja, En waar kijk je het meeste naar uit? Kijk je daar het meeste naar uit? Vooral het samenspelen. En dat begint al gewoon samen te repeteren en samen opnames te maken. En dan de volgende stap om weer lekker met publiek samen te zijn. Ja. En dan moet het ook klaar zijn met jou? Ja, want ik heb in de coronatijd... Voor de luisteraars die het niet weten, je bent zwanger. Ja, ik ben zwanger. Ik heb een dikke buik.
En in juni komt de kleine. Dus op zich heb ik het geluk dat ik niet veel optredens hoef te missen in de zomer. Dus dat is weer een mooie bijkomstigheid. Ja. Volgende nummer wat jullie gaan spelen, wat is dat? Wake Me Up van Avicii. En we hopen dat we volgende Koningsdag weer mooi wakker mogen worden met mooie grote feesten zoals we ze gewend zijn. Als dat dan mag met jullie muziek, ja, dan blijf ik nog even liggen. Nou, Ook in klasses, dames en heren. yes. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can tell you where the journey will end, but I know where to start. You tell me I am too young to understand. They said I'm caught up in a dream. I hope I catch a chance to travel the world, but I don't have any plans. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. Hope I catch a chance to travel the world, but I only have two hands. They said I'm caught up in a dream, and I don't have any plans. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. I didn't know I was lost. No, I didn't know I was lost. Aan het begin van elk leven werd aan iedereen een puntje meegegeven. Niet van Allah, niet van Boeddha, niet van God.
Je krijgt gewoon oh dingen uit dat pot. Vandaag dan geeft het putje ook momenten van geluk. Morgen het de tegenslag of stodden onder druk. Maar elke dag dan krijg je wat, klinkt misschien wel raar. Zo is het een leven, helemaal in elkaar. Dit gaat over leven, over wat hier allemaal valt te beleven. Over dingen waar wij allemaal hem geven. Over leven, je kunt er met z'n allen gewoon niet nemen. Over leven, gaat steeds maar weer opnieuw. Over O en mee. Het putje geeft over vreugde, voorspoed en plezier. Alles gaat naar wens en zo gaat het leven weer. Maar als je het niet verwaagt, stut onheil voor de poort. Of je wilt het niet het kunt, gewoon op een bord. Het putje dat is grillig, radicaal, zonder pardon. Maar het geeft ook weer nieuwe kansen aan de horizon. Ziet zuinig op het putje, want het is niet al te groot. En als het helemaal leeg is, ja, dan weten we wat er aan de hand is. Maar zover is het nog niet, want dit gaat over leven. Over wat hier allemaal valt te beleven. Over dingen waar wij allemaal hem geven. Over leven, je kunt er met z'n allen gewoon niet nemen. Over leven, gaat steeds maar weer opnieuw. Over O en mee. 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 En dat waren Henk en Ria. Ik probeerde 1,5 meter netjes in stand te houden. We hebben ze live in de studio. Welkom. Ja. Mooi. Overleven. Ja, Niet zoals overleven, maar dan overleven. Over een putje. ja. Hè? En uit dat putje kan je constant wat pakken. En dan stoppen ze het op. Als het op is, is het op. Dan is het klaar. Waar komt het idee vanaf van dat nummer? Oeh, dat is een hele goeie. Dat liedje is al weet ik god weet hoe oud. Ja, niet zo oud als ik zelf ben, maar wel al heel oud. Maar het is gewoon soms dan loopt er gewoon over het hele leven na te denken van wat zien we, wat stellen we voor en hoe kan dat allemaal, wat er om ons heen gebeurt. En toen kwam ik op een gegeven moment op het idee van ja, soms heb je geluk en soms zit het met. En soms gaat het goed en soms gaat het doen. Dat is heel veel toeval. En toen kwam ik op dat putje. Ik denk, ja, eigenlijk is het zo. Ja. Iedere dag is het een verrassing wat er in dat putje zit en wat er uitkomt. En op een gegeven moment komt er een dag, ja, helaas, dan is het leeg. Snoepjes op. Dan zien de snoepjes op, ja. Je zingt samen met uw zus, Ja. Ria. Hoe bijzonder is dat? Ja, dat is heel bijzonder. Tuurlijk, als je samen met jouw zus kunt zingen en ja goed, we hebben ons halve leven al samen gezongen. En dit klikt goed, de stemmen passen heel goed bij elkaar. En ja, het is gewoon heel leuk. Mhm. Laten we er niet omheen draaien. Jullie komt door de 2 na mooiste dorpje van de gemeente Venrooy, hè? Dat zei je niet helemaal goed, maar we komen uit IJsselstein, ja. Uit IJsselstein, een bijzonder dorp wat dit jaar eigenlijk heel groot feest zou hebben. Klopt. Maar dat is niet. 100 jaar bestaan en er waren al van allerlei leuke activiteiten gepland, zeg maar in het begin van het jaar. Eigenlijk met de aftrap van het jaar al een flink vuurwerk en ja, ook presentatie van een liedje en van alles is er eigenlijk bedoeld geweest om te gebeuren. Maar ja, helaas, ook dat is het putje zo gedaan. Ja. Doe maar eens een beetje rustig aan. Helaas. Hopelijk later in het jaar wel, want je vertelde het straks, na zomeren. Ja, ik heb het plan om in
september, eerste week van september, weer een nieuwe editie nazomer te gaan doen. Dat zien gewoon weer allemaal eigen liedjes van mezelf. In een hele leuke setting gemaakt. Ook weer op een bijzondere locatie in IJsselstein is de bedoeling. En we hopen dat dan de regels toelaten dat we genoeg mensen binnen mogen hebben. Ria, hoe creatief is uw broer? Ik kan wel zeggen heel creatief, ja. Als ik een keer iets gedaan wil hebben of ik denk van, ja, hoe ga ik dat aanpakken, dan denk Henk, hoe zou ik dat eens doen? En Henk lost dat dan op. Die lost dat op. Dus ik hang al lekker aan Henk zo van... Ria is zelf ook heel creatief, hoor, dus vlak Ria niet uit. Oké, het zit in de familie. Ja, ik denk het wel, ja. Nou hadden we het er net over. IJsselstein, 100-jarig bestaan. Ja. Daar heb je ook een liedje over gemaakt. Dat klopt, dat heb ik samen met Stef Konings uit IJsselstein. Zien we bij elkaar gaan zitten. We hebben nog nooit gewerkt met elkaar, wat muziek betreft. En we zien bij elkaar gaan zitten en dan is het in het begin even naar elkaar toe groeien. En met name Stef het heel veel betekend in het muzikale gedeelte. Ik heb de tekst gemaakt. En samen hebben we daar ik denk wel een heel leuk nummer van Wierte te brouwen. Mensen gaan het zo luisteren. Ik wil de mensen thuis adviseren om de ogen te sluiten. En als je het liedje dan hoort, dan zie je de beelden vanzelf. Hoe heet het nummer? Dit is mijn land. En dat zien Henk en Ria. Ik stond op de paardenkop, huurde paardenhoeven in galop. En toen ik naar de toren liep, iets naar Harry riep, nam Hever mee zien een hoed. Het leven hier is goed. Ik vloog over de tupjes van het bos, keek en zo wie de kieken koos. Daar zag ik al die krusjes op het gras en besefte eigenlijk pas, de dit het zijn werk wel gedaan. Hier zijn vriendschappen ontstaan. Ik begreep ineens wat het is dat mij hier raakt, waarom de koffie hier nog steeds het beste smaakt. Dit is mijn land, ons sterke grond, waar ik sta en waar ik stond, geluk en liefde vond, waar ik het leven heb zoals ik leef. Toekomst aan mijn kinderen geef. Ik liep, hebben daar al gebouwen in, en het voelt of ik wel 15 ben. En denk weer aan die jeugdherinnering, de liedjes die ik nou nog zing, het beste wat ik ooit mee voor mond met vlinders heb gestoord. Midden in de buurt dat de kermis al werd klaar, de bloesem roept daar al 100 jaar. Dit is mijn land, ons sterke grond, waar ik sta en waar ik stond, geluk en liefde vond, waar ik het leven heb zoals ik leef. Toekomst aan mijn kinderen geef. Wat ik zeggen wil is dit, ik heb de pit en degene van degenen die hier kwamen. Het bloed van vaders vader voel ik stromen door mijn aderen. En met trots gaan we weer verder met ons eerlijke geplaag. Wie zeggen kan ik niet, dat ken ik niet. En we doen het voor elkaar. En wat we doen, dat doen we geer. En met flair, Jong en oud is in de weer. open air, Zet de dorp op de kaart. Ik weet het zeker, ik zit in de deur. en dat durf zit je mee. Ik voel me vrij van de bergen tot de norven. En Elke dag opnieuw. Waarom? omdat ik overal ben gewist. Heb geslapen, heb gepist. Souvenirs heb weggegrist, maar hier mijn eigen mensen heb gemist. Hier ben ik oud, hier wou ik stuk. Omdat ik Hier ben in je de leuk. lucht, daar waar ik stooi en waar ik stoot heb gevonden. Op de kleine lepke grond. Dit is
Live in de studio, Outline. If I needed you, would you come to me? Would you come to me to ease my pain? If I needed you, would you come to me? Would you scream the seas for to ease your pain? Well, the nights fall long and the morning's born, and the morning's born with the lines of love, and you miss sunrise if you close your eyes, and that would break my heart in two. If I needed you, would you come to me? Would you come to me for to ease my pain? If you needed me, I would come to you. I would swim the seas for to ease your pain. The lady's with me now, since I showed her how to lay her lily hands in mine. Le pen lila green, she's a sight to see, and a treasure for the poor to find. If I needed you, would you come to me? Would you come to me for to ease my pain? If you needed me, I would come to you. I would swim the seas for to ease your pain. Outline op de radio. En ja, qua zangtalent kleuren ze dik binnen de lijntjes. Dus ik snap die naam niet helemaal. Waar komt die naam vanaf? Nou, waar komt die naam vanaf? Ja, we hebben dat met z'n vieren. Hebben we daarover gebrainstormd. Wat is een goede naam? En uiteindelijk is het eigenlijk gebaseerd op Outline betekent een soort van schets. En vanuit daar zijn we begonnen. En ja, vandaar ook een beetje de naam. Outline bestaat uit 3 dames die zingen. Die hebben we op de radio gehoord. Dat is Eva. Vertel eens, wie ben je? Ik ben Eva Wijnen en ik ben nu 22 jaar. En ja, buiten Outline hebben we ook eigenlijk allemaal wel eigen projectjes. Ik heb dan nog een bandje Otherwise bijvoorbeeld. En daarnaast studeer ik nog en ben ik gewoon lekker veel met muziek bezig. Suzanne? Ja, ik ben Suzanne Spreeuwenberg, 24 jaar uit IJsselstein. En ja, net als Eva al zei, eigenlijk ook met andere projecten bezig, muziek gerelateerd. En ook werkende in de jeugdzorg naast de muziek. En dan hebben we nog Marloes. Ja, ik ben Marloes Nogerede en ik ben 27. En ook ik heb nog een band hiernaast. En ik ben aan het werken en tegelijkertijd gaan leren. Dus ook bezig. Ik neem aan dat als jullie met de band zingen, dat het en alleen, dat het iets heel anders is dan wat jullie nu doen. Ja, dat zijn wel. Ja, wij zijn eigenlijk alle 3 inderdaad. We doen heel veel verschillende dingen naast elkaar in de muziek. Dus dit is eigenlijk ja, heel klein. Luisterliedjes eigenlijk. En het 3-stemmige, daarvan is natuurlijk wat het voor ons een uitdaging maakt, maar ook wat het heel leuk maakt om te doen. En wat het ook anders maakt dan de andere projecten. Maar daarnaast inderdaad, ja, de band waar Marloes in zingt, dat is ja, meer ook voor uitgaansgelegenheden waar ze optreden. En ja, ik zing in een carnavalsbandje hiernaast, dat is natuurlijk ook heel iets anders. Dus heeft Eva ook met een band die ook meer op ja, grotere gelegenheden zeg maar staan. Dus dat zijn meer gelegenheidsdingetjes. En dit is echt wel meer kleine setting, een theatersetting misschien wel.
echt het luisteren, zeg maar. Komt dit dichter bij het gevoel? Ja, dat is een goede vraag, denk ik. Het ligt er een beetje aan. Ik denk als je met een band staat, dan heb je natuurlijk dat feestgevoel echt te pakken misschien. En echt het vermaken van mensen op een manier van dat ze aan het dansen zijn, aan het mee aan het zingen zijn. En ik denk waar wij wat meer naar op zoek zijn, is het gevoel van dat mensen echt aandachtig aan het luisteren zijn naar wat wij aan het brengen zijn aan hun. Dat is denk ik het beste hoe ik het... Het is meer mensen raken dan. Ja, misschien dat iets meer centraal staat bij de luistermuziek, inderdaad. Jullie jullie zingen prachtig, maar het klinkt nog mooier door het waanzinnige gitaargeluid wat jullie erbij hebben. Dat mag er best wel gezegd worden. Het is niet jullie normale begeleider, want jullie zijn eigenlijk een meidenband, hè? Ja, klopt. We hebben nog een toetsenist, normaal gesproken erbij, Maartje Smets. Maar zij kon vandaag niet, dus we hebben nu Jurian erbij gevraagd. Maar het is inderdaad gitaar en normaal is het piano, dus voor ons ook wel... Ja, zeker. Een waardige vervanger. Ja. Een waardige vervanger. Goed, jullie gaan een volgend nummer zingen. Wat gaan we horen? Het is een nummer van En Vogue, Free Your Mind. Dat is een heel ander liedje dan die we net hebben gedaan. Dat ken ik wel, dat nummer. Maar die wordt in een akoestische setting gespeeld. En daar ben ik heel benieuwd hoe mensen dit gaan vinden. Nou, ik zou zeggen, mensen thuis, pak even pen en papier. En schrijf die naam Outline even dik in de agenda. Want dat duurt niet lang. Dan staat die op andere lijsten, hitparadelijsten of op theaterbrochures of zo. Dat komt vanzelf al. We gaan naar ze luisteren. Outline. Tight clothing, high heel shoes. That doesn't mean that I'm a prostitute. No, no, no. I like rap music, wear hip hop clothes. That doesn't mean that I am selling dope. Oh my, forgive me for having straight hair. No, it doesn't mean there's another blood in my hair. Yeah, yeah. Might date another race or color. It doesn't mean I don't like my strong black brother. Why, oh why must it be this way? Before you can read me, you got to learn how to see me. I said, free your mind and the rest will follow. Be colorblind, don't be so shallow. Free your mind and the rest will follow. Be colorblind, don't be so shallow. So I'm a sister, buy things with cash. That really doesn't mean that all my credit's bad. No, no, no. So why dispute me, wasting my time? Because you really think the price is high for me. I can't look without being watched to know you read my body before I made up my mind. Attitude, why even bother? You can change your mind, you can change your color. Why, oh why must it be this way? Before you can read me, you got to learn how to see me. I said, free your mind and the rest will follow. Be colorblind, don't be so shallow. Free your mind and the rest will follow. Be colorblind, don't be so shallow. Free your mind. Why, oh why must it be this way? Before you can read me, you got to learn how to see me. I said, free your mind and the rest will follow. Be colorblind, don't be so shallow. Free your mind and the rest will follow. Be colorblind, don't be
so shallow. Free your mind and the rest will follow. Be colorblind, don't be so shallow. Free your mind. Poor man's poet, big-hearted outlaw, spending most of your youth in the fields of Arkansas. First you were picking cotton, you were picking strings. Then in the 50s the sun was coming up, the start of marvelous things. Wars you had to wage made you older than your age. Time to take the last train home. From the fields up to the prisons, to finding summer joy in June. Then it all went sideways, but your guitar was still in tune. The line that you were walking was getting thinner every day, but you'd still hear that lonesome whistle from miles and miles away. Its tracks of wood and steel resonate with how you feel. Time to take the last train home. Songs you left behind like a treasure box to find as you took your last train home. Ethan Huis live bij ons op de radio. Ethan, welkom. Dankjewel. Koningsdag, hè? Ja, een beetje anders dan anders. Ja, nou ja, vorig jaar was het ook al anders. Ja, vorig jaar was het ook anders, maar dit jaar hadden we toch een beetje gehoopt dat het dit jaar wel kon. Maar Ja. de terrassen mogen pas morgen open. Ja. Dus goed, Johnny Cash nummer? Ja, een nummer over Johnny Cash. Over was Johnny dat. Cash? Ja. Waar ging het over? Over Johnny Cash. Ja, oké, maar Het last, is you een take soort the van- last train home. Ja, het is een beetje zijn levensverhaal. Maar tegelijkertijd ook een beetje een ode voor Johnny Cash. En een erkenning voor de struggles die hij zeg maar heeft doorstaan. En dat hij een mooie legacy heeft achtergelaten inmiddels zijn muziek. Nee, is zeker waar. Even naar jou. Album uitgekomen een aantal weken geleden. Ja. Loopt lekker. Ja, hij loopt goed. Zeker als je bedenkt wat voor tijden het is dat je er eigenlijk niet mee kan toeren. Maar verkoop loopt lekker. De recensies zijn echt super tot dusver. De aandacht voor het album mag ik tot dusver zeker niet over klagen. Nee. Zag ik laatst goed dat je bij Radio 2 was? Dat klopt. Met dank aan een collega van jou, Erik van Otterdijk. Achter de knoppen nou. Achter de knoppen nu. Misschien ook na de knoppen nu, dat weten we nog niet. Ja, daar hebben we bij Giel Belen gespeeld met band. Dus dat was zeker een toffe ervaring. Bij Giel weet je het nooit natuurlijk. Nee. Dat kan twee kanten op gaan, maar het was erg leuk. Mhm. Hoe nu verder met Ethan Huis? We zitten in een hele lastige periode. Je kunt niks. Nee. Hopelijk na de zomer misschien. Of in de zomer misschien al wel. Maar al plannen op stapel staan? Ja, ik ben nu bezig met een toertje plannen voor de zomer, die nog corona-proof is, zoals het dan heet. We spelen dan wat in grote tuinen of grote buitenlocaties waar met gemak op afstand minimaal 30 man of 40 man per keer kunnen.
Die eerste show die was gelijk in 3 uur uitverkocht, dus dat liep ook weer heel goed. We zijn nu bezig met een tweede tuinconcert, wat ook al voor 2/3 vol zit. En dus dat wordt een rijtje van dan. En voor het eind van het jaar en ook begin van 2022 staat er nu echt een tour gepland. Hopelijk wat zalen, maar tot dusver de eerste 2 theaters zijn bevestigd. Dus misschien wordt het ook een hele theatertour. En dan ben ik nog met iets bezig wat vanaf deze zomer gaat gebeuren, maar waar ik in een later tijdstip nog wat over kan zeggen, maar nu nog niet. Ja, dat houden we nog even geheim dan. Wat zou jij normaal op Koninginnedag doen? Zuipen. Nee, dan zou dat kan ik, wel dit jaar, maar ja. Nee, dan zou ik... vaak ben ik dan meer... Koningsdag meer trouwens. ja, inderdaad. Ben ik meer de snabbels aan doen door het land. En dan speel je eens ergens op een terrasje een paar leuke covertjes. En dan heb je er een half maandloon binnen. Want dat gaat vaak goed op zo'n dagen. Dan kun je een paar shows doen op 1 dag. Een beetje op het snabbelcircuit. Is wel vaak op Koningsdag. Dat soort dingen. Het liefst maak ik natuurlijk eigen werk. Maar dat soort dingen stellen me wel in staat om dit werk te doen. Dat ik ook dat soort dingen erbij doe. En bruiloften en feesten vind ik ook gewoon kei dankbaar werk om te doen. Dus. Volgende nummer wat je gaat spelen, laatste nummer meteen is? Dat is een liedje. Ja, ik zeg een liedje van Johnny Cash, maar dat is niet helemaal waar. Het is in de versie van Johnny Cash onsterfelijk geworden. Maar het is oorspronkelijk van Nine Inch Nails, een veel heftigere band. Maar Johnny Cash heeft daar begin jaren 0 zeg ik dan geloof ik, heeft hij daar een hele mooie versie van gemaakt samen met Rick Rubin, de producer. Het nummer heet Hurt en ik ga dus de uitvoering van Johnny Cash doen. Dames en heren, eet aan huis. I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. The needle tears a hole, the old familiar sting. Try to kill it all away, but I remember everything. What have I become? My sweetest friend. Everyone I know goes away in the end. You could have it all, my empire of dirt. I will let you down, I will make you hurt. I wear this crown of scarf upon my liar's chair, full of broken thoughts I cannot repair. Beneath the stains of time, feelings disappear. You are someone else, I am still right here. What have I become? My sweetest friend. Everyone I know goes away in the end. You could have it all, my empire of dirt. I will let you down,
will make you hurt. If I could start again, a million miles away, I will keep myself. I will find a way. Koningsdag van de Nederlandse muziek. Met nu live Jessie Rateland. Als je mijn gedachten eens kon zien, dan stond ik niet alleen misschien. Ik had eigenlijk nooit echt gedacht dat dit al het einde was. Zeg me, is het wederzijds? Als ik bang ben om alleen te zijn, hield ik misschien te snel van jou. Ik dacht dat het werken zou, ik had het ook niet zo bedacht. Ik weet dat jij niet bij me past. Ik heb het zo vaak geprobeerd en ik wou dat het anders was. Ik heb er zo hard in geloofd en ik weet jij deed dat ook. Toen kwam jij met de klap, misschien is het beter zo. Maar we waren toch goud, zeg me wat als ik jou nooit vergeten kan. Nu ineens ben je weg, maar het voelt nog niet echt alsof ik dit kan. Denk je dat het makkelijk is of zo? Je spookt door mijn hoofd, omdat ik nog steeds in ons geloof. Maar we waren toch goud, zeg me wat als ik jou nooit vergeten kan. Wat als? Nu zwijgen we de hele dag, wil jij weer praten heel de nacht. Juist als ik denk dat het beter gaat, zijn wij weer thuis met de lampen aan. Aan, uit, we gaan ervoor. Zwart beeld, dus stop, we slaan weer door. En al die tijd had ik nog hoop, we hadden het toch beloofd. Ik had het ook niet zo bedacht, ik weet dat jij niet bij me past. Ik heb het zo vaak geprobeerd en ik wou dat het anders was. Ik heb er zo hard in geloofd en ik weet jij deed dat ook. Toen kwam jij met de klap, misschien is het beter zo. Maar we waren toch goud, zeg me wat als ik jou nooit vergeten kan. Nu ineens ben je weg, maar het voelt nog niet echt alsof ik dit kan. Denk je dat het makkelijk is of zo? Je spookt door mijn hoofd, omdat ik nog steeds in ons geloof. Maar we waren toch goud, zeg me wat als ik jou nooit vergeten kan. Wat als ik jou nooit vergeten kan. Wat als ik dit niet alleen meer kan. Wat als ik jou nooit vergeten kan. Was je nog langer gebleven dan? Oh, maar we waren toch goud, zeg me wat als ik jou nooit vergeten kan. Nu ineens ben je weg, maar het voelt nog niet echt alsof ik dit kan. Denk je dat het makkelijk is of zo? Je spookt door mijn hoofd, omdat ik nog steeds in ons geloof. Maar we waren toch goud, zeg me wat als ik jou nooit vergeten kan. Wat als ik jou nooit vergeten kan. En dat was live op de radio. Ja, we zeiden dat net voor dat optreden even. Gewoon Jessie. Ja. Maar dat was helemaal niet zo gewoon. Nee. Daar zat nogal een hoogteverschil in dat nummer. Ja, dat klopt. Dat moeilijk? Nou, het was even oefenen. Wie is Jessie gewoon? Gewoon een Jessie. Ja, ik ben 23 jaar, bijna 24. Ik ben geboren en getogen in Venray. Ik woon inmiddels in Overloon al een jaartje vandaag ongeveer. En ik ben eigenlijk al mijn hele leven wel bezig geweest met muziek maken. Het was een droom, hè? Ze vertelde je straks. Ja, ik vertelde inderdaad dat ik laatst nog een mailtje tegenkwam van 10 jaar geleden, waarin ik tegen iemand vertelde, ja, als ik later groot ben, dan wil ik heel graag in het entertainment werken. Dus, En nu ben je groot. Mhm. Nu is mijn vraag, is dat gelukt? Ja, ik werk momenteel op een mooi vakantiepark hier in de buurt. En daar mag Die ik, grote zwembaden, geloof ik, hè? Ja, precies.
Ja, ja, in Amerika. Maar ja, daar werk ik onder andere in het entertainmentteam. En daarnaast doe ik ook nog receptie erbij. Een heel speciaal beroep lijkt me dat. Ja, vooral in deze tijd. Het is even wat anders dan normaal natuurlijk. Maar ja, het is wel hartstikke leuk. Ja, lijkt me ook. Ja. Je zingt. Ja. dat doe je helemaal niet slecht. Dankjewel. Zelfs heel goed. Ik zit er gewoon van te genieten. Dankjewel. Dat eerste nummer was Nederlandstalig. Tweede nummer gaat de grens over. Ja, daar ga ik toch voor Engelstalig. Waarom? Wat vind je makkelijker om te zingen? Ik denk toch wel Engelstalig, hoewel ik de laatste tijd wel steeds meer Nederlandstalig zing. Ja, het wordt steeds populairder. Toen ik klein was, toen ik jouw leeftijd had, toen was het bijna schandalig als je naar Nederlandse muziek luisterde. Nu is dat heel anders. Nederlands is hip. Ja, precies. Je hoort er steeds meer van, ook wat er nu allemaal gedraaid wordt. En ook dan artiesten als Maan en Suzanne en Freek. Ja. Het komt steeds meer naar boven. En daardoor trekt het mij denk ik ook steeds meer om zelf ook Nederlands te gaan zingen. Maar toch wordt het tweede nummer een Engels nummer. Ja, dat klopt. Wat zou je trouwens... Het is Koningsdag vandaag. Wat zou je vandaag gedaan hebben? Oh, dat weet ik eigenlijk niet. Ja, ik ben niet per se echt een party animal of zo. Dus nee, geen idee. Geen idee. Gewoon... Misschien was ik met een gitaartje bij de kindermarkt gaan staan om daar muziek te maken. Nee, ik weet het niet. Wat ga je zingen als tweede nummer? Arcade van Duncan Lawrence. Oh, dat is een heel mooie. Ja. Nou, geniet ervan mensen thuis. Jessie. Dankjewel. Broken heart is all that's left. I'm still fixing all the cracks. Lost a couple of pieces when I carried it home. I'm afraid of all I am. My mind feels like a foreign land. Silence ringing inside my head. Please carry me home. I spend all of the love I saved. We were always a losing game. Small town boy in a big arcade. I got addicted to a losing game. Giving us up didn't take a lot. I saw the end before it begun. Still I carried on.